Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, Gijs! Juf Roos, heb je het nieuws al gehoord? Nee, wat is er aan de hand? Oh, er zit een luchtballon vast in het weiland bij een boom. Een luchtballon? Nee, niet een luchtballon, een zeppelring. Zepding. Ah, een zeppelin bedoel jij? Ja, een zeppelin. Moet je horen. Dames en heren, hier volgt een nieuwsbericht. De zeppelin die vanmiddag is geland in het weiland kan niet verder varen. Hij zit vast aan een boom. Einde bericht. Een zeppelin? Hier in het weiland? Ja, ik zie hem. Oh Gijs, hoe moet die zeppelin nu weer naar huis? Kunnen wij de zeppelin niet helpen dat we gewoon allebei heel erg hard gaan blazen? Komt hij los, gaat hij de lucht in, kan hij weer naar huis? Nee, Gijs. Zo hard kunnen wij samen nooit blazen. Oh, nee. Oh, dan helpt buurman Hendrik. Die helpt dan gewoon mee met blazen. Nee. Gijs, we hebben iets veel sterkers nodig om die zeppelin de lucht in te krijgen. Iets sterkers? Ja. In de lucht? Mm-hmm. Ja! Gijs, wacht! Gijs! Kijk eens, Juf Roos, ik ben een echte superheld geworden. Wauw, een echte superheld. Een echte superheld met echte spierballen. Zo, ik ben Super Gijs. En ik vlieg overal ter wereld om dieren en mensen te redden. Wauw, laat maar eens zien wat je kunt, Super Gijs. Gaan jullie mee naar de zeppelin? Kijk, de zeppelin! Gijs, je hebt de zeppelin losgemaakt. Nu kan hij weer varen. Ik ken nog een leuk liedje over een zeppelin. Zingen jullie mee? We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Waar niemand kon ons zien, we hadden pret voor 10. Lang leven de zeppelin. We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien, we hadden pret voor 10. Lang leven de zeppelin. We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Maar niemand kon ons zien, we hadden pret voor 10. Lang leven de zeppelin. Daarboven in de lucht, we zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien, we hadden pret voor 10. Lang leven de zeppelin. Hier is Super Gijs, Super Gijs! Zou jij het ook leuk vinden om een keer in een zeppelin te varen? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag! Allemaal zwaaien.
Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Juf Roos. Gijs! Jij mag mij niet meer zo laten schrikken. Nee, dat mag inderdaad niet. Sorry, juf Roos. Hey, waar ben jij naartoe geweest? Ik ben naar de dierentuin geweest. En dat was echt zo ontzettend gaaf, wow, juf Roos. Gijs. En kijk eens, een echte plattegrond van de dierentuin. Wauw, echt? Een echte. En dat is dus heel erg handig, hè? Want dan weet je dus precies waar alle dieren wonen en hoe je moet lopen. Kijk, als je binnenkomt, kom je eerst bij de krokodillen. Dan ga je naar rechts en naar de leeuwen, dan zijn de tijgers. Naar links, kangaroes. En dan verder links, de pinguïns. Pinguïns. Ja. Wat heb jij veel dieren gezien, Gijs? Ja, dat klopt. Ja. Zo. Ja. Maar er zijn toch nog veel meer dieren op de wereld. Ja, natuurlijk, Gijs. Maar die passen toch niet allemaal in de dierentuin? Nee, dat past nooit, nee. Maar waar wonen die dan? Nou, die leven in het wild. In het wild? Ja, Gijs. In het bos of in het oerwoud. Wist jij dat een oerwoud eigenlijk ook een soort bos is, maar dan heel groot? En heel ver weg in Afrika of in Zuid-Amerika? En dat staat vol met tropische planten en wilde dieren. Tropische planten en ja, wilde dieren? Wow, in Afrika of Amerika. Ja. Ja! Ja. Gijs? Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? Hé, hey, Gijs, wat doe je daar? Gijs? Hoppa, kijk eens, juf Roos. Ik ben een echte ranger geworden. Wauw, een echte ranger. Een echte ranger, vrouw Roos. En ik bescherm het oerwoud. En met mijn verkijker hou ik alle planten en dieren heel goed in de gaten. Zullen we de dieren dan maar gaan zoeken? Natuurlijk. Gaan jullie ook mee? Kom. We moeten heel zachtjes doen, juf Roos. Anders jagen we de wilde dieren weg. Guck mal, das sind die Olifanten. Oh, wat gaaf, Ranger Gijs. Oh, ik weet nog wel een leuk liedje over een olifantje. Zingen jullie mee? Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Anders raak je de weg nog kwijt en dan heb je straks nog spijt. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Olifantje in de zee, ga je nog eens met mij mee? Spetter, spatter, spetter, spat. En dan word je lekker nat. Olifantje in de zee, ga je nog eens met mij mee? Olifantje Willen jullie ook een echte ranger zijn? Net als Gijs?
Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, hey, doe je mee? We zijn hier met z'n twee. Juf Roos en Gijs, ga je mee op reis? Let op en kijk, want alles kan in de molen op de dijk. Toeroe, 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 rara. Kunnen hier gevaarlijke dieren zitten, Juf Roos? Gevaarlijke dieren? In mijn molentje? Ik zag namelijk dat boer Klaas een hele grote kooi heeft gebouwd. Och, ja, die kooi, Gijs. Die is zo ontzettend groot. En ik denk dat daar wel drie leeuwen in passen. Gijs, die kooi die is niet voor leeuwen. Die is bedoeld om zijn schapen bij elkaar te houden. Nou, dat denk ik niet hoor. Ik denk dat die voor de leeuwen is. En die leeuwen die zouden hier wel eens in dit molentje verstopt kunnen zitten. Gijs, er zitten echt geen leeuwen in mijn molentje. Sorry. Echt niet? Echt niet. Maar Gijs, je kan toch alsnog met je verrekijker op pad gaan? Je zult zien dat er hele mooie dieren te vinden zijn. Ja, dat is een goed idee, juffrouw. Ik ga meteen. Oh, ja, maar Gijs, wacht. Je kan toch niet zo op pad gaan in deze kleren? Die vallen hartstikke op. Dan zien de dieren je meteen en dan schrikken ze en dan rennen ze weg. Ja, oké, okay, maar juffrouw, wat moet ik dan aan? Je zou je bijvoorbeeld kunnen omkleden. Wat dacht je van je bruine jas? Dan ga je zo achter een boom staan en dan ziet niemand je. Ja, ik weet het. Gijs? Tada! Kijk eens, juf Roos. Ik ben een echte Indiaan geworden. Wauw, een echte Indiaan. Een echte Indiaan, juf Roos. En nu kan ik heel voorzichtig door de bossen sluipen. Wauw, wat zie je er mooi uit. Gaan jullie mee op zoek naar de dieren in het bos? Juf Roos. Kijk, daar. Ik zag twee beren broodjes smeren. Oh, het was een wonder. Het was een wonder boven wonder. Dat die beren smeren konden. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Ik stond erbij en ik keek er.
die peren smeren konden. Gijs en ik hebben heel veel dieren gezien. Willen jullie nog meer spannende dieren zien? Ja. Ga dan snel op zoek en zing het liedje nog een keer met ons mee. Dag allemaal. Tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Ik wil graag op vakantie, juffrouw. Yes! Ik zie het al helemaal gebeuren, hè? Zandkastelen bouwen en zwemmen in de zee. En bommetjes maken in het zwembad. Bam! Gijs, wat een goed idee. Yes. Mag ik mee? Ja, ja, superleuk idee, juffrouw. Maar we gaan wel nu meteen. Ja, kom! Maar wacht, Gijs. Hoe gaan we dan? Hoe gaan we dan? Hoe gaan we dan? Hoe gaan we dan? Hoe gaan we, wat bedoel je precies? Nou, hoe gaan we dan op vakantie? Mijn oude autootje rijdt echt zo ver niet meer, hoor. En daar past die grote koffer van jou echt niet in. Dan gaan we op de fiets. Ja, dan ga ik achterop. Dat is superleuk, juffrouw. Kom, we gaan meteen. Kom. Op de fiets. Dat past toch nooit? En dan komen we echt niet verder dan de haven. Ja, nou ja, ik kan nu ook echt niet meer langer wachten. We moeten nu gaan. Ik zie het echt al helemaal voor me. Hè. Ik met mijn voeten in het zand en met een ijsje in mijn hand. Even denken. Ik heb een goed idee. Misschien kunnen we de boot van buurman Hendrik lenen. Die ligt in de haven. De boot? De boot? Ja. Ik weet het. Gijs. Gijs, wat ga je doen? Tadaa! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte kapitein. Wauw, een echte kapitein. Een echte kapitein, mevrouw. Alle bemanning aan boord, klaar om te vertrekken. Ahoy, kapitein. Gaan jullie mee naar de haven? Ik ken nog een leuk liedje over een boot. Zingen jullie mee? Dag, juffrouw. Waar wilt u naartoe? Dag, kapitein. Kunnen we die kant op? Dat is naar Zuid-Laren. Kom maar aan dek, mevrouw. Er is ruimte genoeg. Berend Botje ging uitvaren met zijn scheepje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom. Nooit kwam weer een potje meer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is weer een potje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Weer een potje ging uitvaren met zijn scheepje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom. Nooit kwam weer een potje meer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is weer een potje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Amerika, Amerika. Eén keer in de ronde van je hop, sa, sa. Amerika, Amerika. Twee
je hopsasa. Ik vond het echt een fantastische vakantie, juffrouws. Wat hebben we mooie avonturen beleefd, hè, Gijs? Gaan jullie binnenkort ook op vakantie? Zing dit liedje dan nog een keer met ons mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. De bus gaat rijden. Tiriririririririr. Hallo? Hallo? Oeh. Gijs? Gijs, ben jij dat? Vind je van mijn nieuwe auto, juffrouw? Ja, ik vind hem heel erg mooi, Gijs. Ja, kan ik echt super hard. Let op, hè, let op. Oh. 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 Oh, Gijs. Oh, Gijs, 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 Gijs. Oh. Ik leg er wel iets kouds op. Oh. Oh, Gijs toch. Pas dan ook op. Oh. Oh. Oh, ik wil echt nooit meer mijn hoofd stoten, juffrouw. Nee, nou dan moet je beter opletten, Gijs. Ja. En op tijd bukken. Ja. Oh. Oh, soms hè, zou ik wel willen dat ik gewoon zo klein was dat ik gewoon onder de tafel pas. Ja. Dat is toch mooi, dat je gewoon onder de tafel past. Dat je gewoon zo klein bent, juffrouw. Dat ik zelfs in mijn nieuwe auto pas. Oh, dan ga ik echt super hard rijden naar het bos. En naar de struiken en naar de paddenstoelen. En ik ben zelfs zo klein dat ik gewoon in de paddenstoelen kan wonen, juffrouw. Pas je op je hoofd, Gijs? Hey, ja, in de paddenstoelen wonen, dat ik zo... Ja! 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 Auw! Pas op je hoofd! Gijs! Gijs, voorzichtig! Gijs, pas nou op! Wat ga je doen? Gijs! Kom nou! Oh, Gijs. Kijk eens, juffrouws. Ik ben een echte kabouter geworden. Wauw, Gijs. Een echte kabouter. Een echte kabouter, juffrouws. En ik draag een rode puntmuts. En ik woon in een paddenstoel. Rood met witte stippen. Zullen we dan maar eens kijken hoe het is om heel klein te zijn? Ja. Gaan jullie ook mee? Juffrouws! Hallo, juffrouws! Kijk eens, ik ben zo klein dat ik op een paddenstoel pas. Wauw, wat goed, kabouter Gijs. Ik ken nog wel een leuk liedje over een paddenstoel. Zingen jullie mee? Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter Spillebeen heen en weer te wippen. Krak, zei de paddenstoel met een diepe zucht. Allebei de beentjes, hoepla in de lucht. Maar kabouter Spillebeen ging toch door met wippen. Op de grote paddenstoel, rood met
heen. Schei uit! Yes! Gewonnen! Willen jullie ook wel eens net zo klein zijn als Gijs? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hier een heel mooi boek over dieren. Dat ga ik morgen voorlezen aan de kindjes uit mijn klas. Er staan hele mooie plaatjes in. Ik was eigenlijk op zoek naar de olifant. Hey, Gijs. Wat doe je daar? Shh, ik ben even aan het praten met mijn nieuwe vrienden. Met je nieuwe vrienden? Moet je kijken wat ik heb. Tada! Oh, wauw, Gijs! Wat een leuke parkietjes. Ja, tof hè? Ja. Zij voor mijn opa Bakkerbaard en ik mag ze even lenen. En weet je wat nog veel leuker is? Nou? Dat ze blijven logeren. Oh, wauw. Logeren, dat is gezellig. Echt hè, echt. Dat is echt zo leuk. Ik mag ze water geven, ik mag ze eten geven. En voordat we gaan slapen, gaan we altijd nog iets leuks doen. Wauw, wat leuk zeg. Oh, soms zou ik willen dat er nog veel meer dieren zouden blijven logeren. Mm. Zoals een hond. Mm-hmm. Oh, dat is leuk, hè? Gewoon een lekker stukje wandelen met die hond of zo. Of een konijn. Ha, de hele dag wortels geven aan de konijn. Ja, dat is leuk. Of een paard. Ja. Een paard? En waar moet dat paard slapen dan? Onder mijn bed gewoon. Onder je bed? Ja, gewoon lekker kletsen met een paard, joh. Dat is toch echt super. Of een olifant, juf Roos. Ja. Of een pandabeer. Een olifant of een pandabeer? Een olifant met die grote oren. Toch? Ja, met zo'n slurf. Dan hoef je 's ochtends niet onder de douche. Dan spuit die olifant je gewoon nat. Dat is echt super handig ook. Nou, of apen, juf Roos. Dat is leuk, hè? Of een nijlpaard met een giraffes. Oh, maar Gijs, dat is zo gezellig, joh. Het is heel gezellig, maar al die dieren kunnen toch niet bij jou blijven logeren? Komen ze gewoon toch hier in de molen? Gijs, ik vind het echt een geweldig idee. Maar die dieren, hè, die horen natuurlijk gewoon in het wild. Die hebben de ruimte nodig. Of in een dierentuin waar ze goed verzorgd worden. Toch niet hier in de molen. Nee, dat is ook zo. Al die dieren die moeten gewoon naar het wild. Ja, dan hebben ze de ruimte en zo. Ja, of ze zitten in een dierentuin, want daar worden ze goed verzorgd. Inderdaad. Ja, oké. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs, maar je parkietjes. Gijs! Juf Roos, vangen! Oh, Gijs, wat is dit? Nog meer. Gijs! Kijk eens, Juf Roos, ik ben een echte dierenverzorger geworden. Wauw, Gijs, een echte dierenverzorger. Ja, Juf Roos, een echte dierenverzorger. Ik mag voor de dieren zorgen. Wow, wat een mooie dieren. Ik ben gek op dieren. Kleine dieren, grote dieren. En met deze emmer mag ik ze elke dag voer geven. En ik verzorg ze als ze ziek zijn. En ik maak dus hun hokken schoon. Wow. Ga je mee? Ja, leuk. Ik wil wel mee naar de dierentuin. Gaan jullie ook mee? Kom. Wauw. Het is weer etenstijd voor de dieren, juf Roos. Ik ken nog wel een leuk liedje over dieren. Zingen jullie mee? Ze kunnen zeggen wat ze willen, maar de olifant, die heeft de dikste billen van het hele land. En de giraf, de allerlangste nek. En
en het nijlpaard de allergrootste bek, bek, bek. De flamingo heeft de allerdunste poten. De palmboom de allerhardste noten. De krokodil de allergrootste mond. De baviaan de allerroodste kont, kont, kont. Ze kunnen zeggen wat ze willen, maar de olifant die heeft de dikste billen van het hele land. En de giraf de allerlangste nek. En het nijlpaard de allergrootste bek, bek, bek. En de parkietjes de allergrootste bek, bek. Oh nee, parkietjes hebben een snavel, hè, juffrouw? Dat klopt. Oh, ik vond het zo leuk in de dierentuin, juffrouw. Ik vond het ook heel erg leuk, Gijs. Gaan jullie ook wel eens naar de dierentuin? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien, tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Ik ga straks iets heel erg leuks doen. Ik ga met Gijs naar het zwembad. Ik moet even kijken of ik alles wel bij me heb. Nou, slippers, check. Badpak, ja. Shampoo, Even denken, volgens mij ben ik iets vergeten. Och ja, een handdoek natuurlijk. Oh, hier heb ik hem neergelegd. Juffrouw! Zo, ja? Ik ben er helemaal klaar voor. Oh, Gijs, ik zie het. Vang hij! Oh, Gijs! Oh, zo, ik heb mijn handdoek. Ik heb een zwembroek. Mm-hmm. Mijn zwembad om. Heel goed. Oh, en ik ga echt vet veel zwemmen. Mm-hmm. En ik ga van de glijbaan, want die gaat echt vet hard. En dat is echt vet leuk. Maar durf je dat wel, Gijs? Ja, natuurlijk wel, joh. En ik ga van de duikplank, hè. En die is hoog. Oh, man, die is echt wel zo hoog als deze molen. Ga ja. Op. En dan ga ik een aanloop nemen. Dan spring ik eraf. Zo splash het water in. Bommetje. Bam. En dan wordt iedereen nat. Jeetje, Gijs. Ja, dat... Oh, je denkt zeker dat ik dat niet durf? Nou, dat is het niet. Dat Wat denk dan? Ik... Nou, die duikplank staat bij het diepe bad. Dus ik denk eigenlijk dat je dat niet mag. Zo? Daar heb je een zwemdiploma voor nodig. En dat heb jij nog niet, Gijs. Ik heb een veterdiploma. Ja, en dat is ook heel erg knap hoe goed jij jouw veters al kunt strikken. Maar om je zwemdiploma te krijgen moet je heel veel zwemmen en goed oefenen in het diepe bad. Nee, dus ik moet eerst heel veel oefenen. Ja. En dan krijg ik mijn zwemdiploma. Ja. Als je je zwemdiploma's hebt, mag je in het diepe bad. Dat is hoe het werkt. En dan mag je van de duikplank. Ja. Oké. Okay. Oh, ja. Oh, Gijs. Gijs, wat ga je doen? Gijs! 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 Roos! Ja. Oh, wat is dit nou? Zwemdiploma's? Kijk, juffrouw, ik ben een echte badmeester geworden. Wow, Gijs, een echte badmeester. Ja, juffrouw, een echte badmeester. Met een fluitje. Ik heb al mijn zwemdiploma's. A, B en C. Wow. En ik zorg ervoor dat alle kinderen veilig in het water kunnen zwemmen. En spelen natuurlijk. Ga dan mee naar het zwembad. Ja, leuk, badmeester Gijs. Gaan jullie ook mee naar het zwembad? Kom. Wauw. De kindjes zijn lekker aan het zwemmen en spelen, juffrouw. Hey, ik ken nog wel een leuk liedje over zwemmen. Zingen jullie mee? Oh.
Alle kindjes zwemmen in het water. Valder al de rieren, valder al de raren. Alle kindjes zwemmen in het water. Valder al de ralder, al de ralder, al de ra, ra, ra. Eendjes horen in de sloot, niet in het zwembad. Hop. Alle eendjes zwemmen in het water. Valder al de rieren, valder al de raren. Alle eendjes zwemmen in het water. Valder al de ralder, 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 ra, ra, ra. Nu kunnen de kindjes weer veilig in het water zwemmen, juffrouw. Helemaal top. Alle kindjes zwemmen in het water. Valder al de rieren, valder al de raren. Alle kindjes zwemmen in het water. Valder al de ralder, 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 ra, ra, ra. Bommetje! Ik ben alvast voor de schoolslag aan het oefenen, juffrouw, zodat ik straks mijn zwemdiploma kan halen. Kopje onder! Heel goed, Gijs. Als je nou goed oefent, haal je vast heel snel je zwemdiploma. Houden jullie ook zo van zwemmen? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juffrouw. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Allemaal zwaaien, tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, juf Roos. Hoe gaat het? Goed. Hoe gaat het met jou? Ja, wel goed. Oké. Okay. Heb je daar iets? Nee. Wat loop je dan gek? Ja, ja. Gijs, wat heb je daar? Niks. Gijs, laat nou even zien. Wat is dat? Oké. Poesje. Ja. Hé, hey, hoe heet hij? Ja, dat weet ik ook niet, juffrouw. Ik kwam hem tegen. Hij stond op de stoep, helemaal alleen, heel erg hard aan het miauwen was hij. Miauw, miauw, miauw. En ik dacht, oh, dat poesje die heeft beren trek. Toen heb ik hem meegenomen. En ik dacht, misschien heeft juffrouw wel brood of koekjes. Brood of koekjes? Ja. Nee, Gijs. Katjes eten geen brood of koekjes. Die drinken poezemelk. Melk? Oh, maar ik heb in mijn koelkast nog wel wat melk. Nee, Gijs, dat hoeft niet, nee. Wist je dat alle dieren hun eigen eten hebben? Kippen eten graan, honden eten brokjes... en kleine poesjes drinken water of speciale poezemelk. Oh, misschien hebben ze dat wel op de boerderij. Op de boerderij? Ja. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs, waar ga je heen? Gijs! Wat gaat Gijs nou doen, poes? Gijs! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte boer geworden! Wauw, een echte boer? Een echte boer, juffrouw. Ik woon op de boerderij en daar heb ik een heleboel dieren. Ja, elke ochtend sta ik ontzettend vroeg op om voor al die beestjes te zorgen. Die zijn bij mij in goede hand. Dus ik zou zeggen, kom maar hier met het mooie beestje.
dan zorg ik er wel voor. Ja, dankjewel. Komt helemaal goed, hè? Komt helemaal goed. Zo. Nou, wat zeg je ervan, boer Gijs? Zullen we dan maar naar de boerderij? Ja. En jullie? Gaan jullie mee? Ah, mooi, juffrouws. Ik wou net de dieren eten geven. Het is namelijk voedertijd. En ze zullen wel een ontiegelijke trek hebben. Oh, dat is leuk om te doen, boer Gijs. Oh, ik weet nog een heel leuk liedje over dieren. Zingen jullie mee? Poesje, mouw, kom eens gauw. Ik heb lekkere melk voor jou. En voor mij rijst de brei. Oh, wat heerlijk smullen. Hondje blaf, waf, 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 blijf jij van mijn lekkers af. Deze koek is van mij en voor jou is er ook wat bij. Kipje tok, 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 kom eens in mijn kippenhok. Leg voor mij een lekker ei, oh wat heerlijk smullen wij. Oh, wat heerlijk smullen erbij. Echt mooi, hè, juffrouw, dat het poesje bij de boer kan blijven. Ja, hè, Gijs. Ja. Nu heeft hij een heel mooi huisje. Gaan jullie ook wel eens naar de boerderij? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Dag, juf Roos. La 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 la. Wat dacht jij van tekenen? Nee. Voetballen buiten? Nee. Samen een liedje spelen op de gitaar? Nee, nee, dat is het niet. Een hut bouwen? Nee. Weet jij wat ik gisteren gedaan heb? Hm? Ik ben met de bus naar tante Jans geweest en dat was heel leuk. Ik mocht eerst een kaartje kopen, zo, bij de buschauffeur. En toen mocht ik op het stopknopje drukken. Met de bus? Met de bus. Ja, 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 ja. Ik weet het. Gijs! Gijs, wat ga je doen? Gijs! Gijs! Hey, Gijs! Tada! Wauw, een buschauffeur op bezoek. Een echte buschauffeur op bezoek. Maar dan moeten we natuurlijk ook een bus hebben. Ik weet ook nog een heel leuk liedje over een bus. Zingen jullie mee?
mevrouw, wilt u met de bus meerijden? Graag, buschauffeur. Stapt u maar in. De wielen van de bus gaan rond en rond, rond en rond, rond en rond. De wielen van de bus gaan rond en rond, als de bus gaat rijden. De deuren van de bus gaan open en dicht, open en dicht, open en dicht. De deuren van de bus gaan open en dicht, als de bus gaat rijden. De lichten van de bus gaan aan en uit, aan en uit, aan en uit. De lichten van de bus gaan aan en uit, als de bus gaat rijden. De wissers van de bus gaan heen en weer, heen en weer, heen en weer. De wissers van de bus gaan heen en weer, als de bus gaat rijden. De buschauffeur zegt dag, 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 dag. De buschauffeur zegt dag, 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 als de bus gaat rijden. Als de bus gaat rijden, rijden. Dat was leuk. Ga jij ook wel eens met de bus? Zing dan volgende keer het liedje en misschien zingt de buschauffeur wel met je mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, hey, doe je mee? We zijn hier met z'n twee. Juf Roos en Gijs, ga je mee op reis? Let op en kijk, want alles kan in de molen op de trein. Wat heb jij meegenomen? Oh, juf Roos, ik heb echt een groots avontuur beleefd. Wat heb je beleefd dan, Gijs? Nou, kom op. Ik ben hartstikke nieuwsgierig. Gisteravond, hè, was ik bij opa Jacob op zolder. Ja. En dan vond ik achter een luik deze schatkaart. En op deze schatkaart staat precies waar de schat begraven is. En toen ben ik bij volle maan om klokslag 12 uur ben ik naar buiten gegaan. Naar de dijk. Lopen, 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 lopen. En daar was de vuurtoren en ik precies 5 stappen van de vuurtoren begon ik te graven. Graven, juffrouw, graven, graven, graven. Totdat ik 10 meter diep was. En toen vond ik deze schatkist, juf Roos. Wauw. Gijs. Ik kan gewoon bijna niet geloven dat je deze schatkist hebt ontdekt. Ik kan het ook bijna niet geloven, maar het is echt waar, juf Roos. Zullen wij eens kijken wat erin zit? Ja. Wow. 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 Kijk. Ja, en allemaal munten, juf Roos, moet je zien. Kijk, wauw, wow. Kettingen. Oh. Wow, een echte haak, juf Roos. Oh, van wie zou dit allemaal geweest zijn? Ja, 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 ja. Gijs, Gijs, wat ga je doen? Gijs? Gijs? Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte piraat geworden. Wauw, een
een echte piraat. Een echte piraat, juffrouw. Ik bevaar met mijn piratenschip de Zeven Zeeën. En ik beleef de meest grootse avonturen. Wauw. Maar een echte piraat heeft ook altijd een trouwe papegaai. Gaan jullie mee naar het piratenschip? Ik ken nog een leuk liedje over een papegaai. Zingen jullie mee? Dag, juffrouw. Wat vind je van mijn papegaai? Het lijkt wel of hij slaapt. Zullen we hem iets te eten geven? Dan wordt hij misschien wakker. Papegaaitje, leef je nog? Iadea. Ja, meneer, ik ben er nog. Iadea. Ik heb mijn eten opgegeten en mijn drinken laten staan. Iadea. Poef. Papegaaitje, leef je nog? Iadea. Ja, meneer, ik ben er nog. Iadea. Ik heb mijn appel opgegeten en mijn peertje laten staan. Je leef je nog? Iadea. Ja, meneer, ik ben er nog. Iadea. Poef. Juffrouw, ik vond het echt een fantastisch avontuur. Ja, en Gijs? Hebben jullie ook wel eens een schatkaart gevonden? Zing het liedje nog een keer mee en misschien vind je wel een echte schat. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, hey, doe je mee? We zijn hier met z'n twee. Juf Roos en Gijs, ga je mee op reis? Let op en kijk, want alles kan in de molen op de trein. Oh, ze wisse woon. Se vise valla cristoppa. Hey, Gijs, wat ben jij vrolijk? Komt door de lente, juffrouw. Heerlijk, hè? Als de winter weer voorbij is en de zon weer gaat schijnen. Juffrouw, ik heb de hele middag op het veldje gevoetbald met de zon in mijn gezicht. Oh, dat was zo lekker, hè? En ik zag de eerste bloemetjes alweer. En ik hoorde overal vogeltjes fluiten. Kijk, juffrouw. Eenden. Oh. Ganzen. En een ooievaar. Oh, ja. Wow. Ja. Ik hoor ze ook, die vogels. En het ruikt zo lekker buiten. Het lijkt wel alsof die vogels net zo blij zijn als wij. Ja, die vogels die zijn blij omdat ze terugkomen uit de verre warme landen. En vliegen ze dat stuk helemaal terug dan? Ja, vogels kunnen heel lang vliegen. Soms vliegen ze wel dagen achter elkaar. Soms zou ik ook wel willen dat ik een vogel was. Gijs, wat ga je doen? Gijs! Tadaa! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte piloot geworden! Wauw, een echte piloot! Een echte piloot, juffrouw. Helemaal van Amerika. En als jij zin hebt, juffrouw, om een klein stukje met mij mee te vliegen, dat is altijd goed. Graag, piloot. Gaan jullie mee? Dan gaan we een stukje vliegen.
ken nog wel een leuk liedje over een helikopter. Zingen jullie mee? Ah, juffrouw. Vlieg je met me mee in mijn helikopter? Graag, piloot. Ik heb altijd al in een helikopter willen vliegen. Vliegen is zo fijn. Vonden jullie het leuk om met ons mee te vliegen? Doe maar net of je een piloot bent en zing het liedje nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juf Roos! Juf Roos! Oh, Gijs! Juf Roos! Oh! Gijs! Er is iets mis, juf Roos! Wat is er aan de hand? Er is iets helemaal mis. Met jou? Nee, nee. Met je fiets? Is je band lek? Nee. Boven? Ja. Daar, is er iets met de molen? Hè? Ja, er is iets mis met de molen. Ik keek net uit het raam. En toen zag ik het en ik ben meteen als een speer hierheen gerend. Maar de wieken van de molen die draaien niet meer. Waait het buiten, Gijs? Ja, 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 ja. Dat is gek. Ja, toch? Wist je dat de wieken van de molen draaien op de wind? Als het heel hard waait, dan draaien ze heel snel. En als het zachtjes waait, dan draaien ze heel langzaam. Ja, juffrouw, dat weet ik wel. Maar het waait nu echt superhard. En de wieken die draaien niet. Dat is heel erg vreemd. Ja. Daar moeten we iemand naar laten kijken. Iemand die heel handig is en die niet bang is om op een ladder te staan. Iemand die heel handig is en iemand die niet bang is om op een ladder te staan. Ja. Ja, ja. Ja. Oh, ja! Ja, ja, ja! Ja, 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 ja. Gijs? Ja. Gijs? Gijs? Waar ga je heen? Gijs? Gijs? Wat ga je doen? Gijs? Gijs? Kijk eens, Roos. Ik ben een echte timmerman geworden. Wauw, een echte timmerman? Dat is stoer. Een echte timmerman, mevrouwtje. Zeker weten, met een gele helm op mijn hoofd en een riem met allemaal gereedschap. Kijk, hiermee kan ik bijvoorbeeld timmeren. En hiermee kan ik sleutelen, zeker weten. En hiermee kan ik meten. Kun jij ook wel even opmeten, hoor. Zal ik jou even opmeten? Kijk eens even. Hoppa, nou dat ziet er allemaal piekelbellen top, fijn in ordaat.
mevrouwtje. Nou, jij ziet er heel handig uit, timmerman Gijs. Zullen we de molen dan maar gaan maken? Goed idee, zeker. Gaan jullie mee? Ah. Ah, juffie. Nou, ik heb wel een flauw idee wat er in de hand is, hoor. Er zijn gewoon een paar dingetjes die moet ik even vastsleutelen en dan gaat hij weer zo'n zonnetje, hoor. Wat fijn, timmerman Gijs. Dank je wel. Tuurlijk, geen problemen. Ik ken nog wel een leuk liedje over een molen. Zingen jullie mee? Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen, de molen. Zo gaan de wieken, de wieken, de wieken. Zo gaan de wieken, de wieken. Zo gaan de handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes, de voetjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes. Ah, oké, juffrouw, ze zijn een paar kleine complicaties opgetreden. Maar ik ga het voor je fixen, juffie. Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen, de molen. Zo gaan de wieken, de wieken, de wieken. Zo gaan de wieken, de wieken. Zo gaan de handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes, de voetjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes. Gijs, gaat het? Snap je? Gijs. Oh. Hangt hij zo mooi, juffrouws? Super, Gijs. Heel erg mooi. Oh, en als jullie de volgende keer een molen zien, zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juffrouws. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Gebakken en ze zijn heerlijk geworden. Maar ze moeten nog even afkoelen. Juffrouws! Hey! Hey, Juffrouws! Hoi! Oh, juffrouws, ik heb echt een vet mooi boek. Hm? Wat ruik ik? Wat, heb je ijsjes of zo? Of snoepjes? Of iets van chocoladepasta? Oh, nou, het zou kunnen dat ik koekjes heb gebakken. Koekjes? Mm-hmm. Ik kan ze wel even proeven anders. Nee, je mag straks proeven. Ze moeten nog heel even afkoelen. Hé, maar wat heb je meegenomen? Oh, ja. Nou, ik was dus in de naar de bibliotheek? Ja. Ja, daar hebben ze echt zoveel boeken. Mm-hmm. En kijk, deze, die was het gaafst. Wow, Gijs. Ja, is mooi, hè? Ja. Dat is echt een super dik boek. Dat is het dikste dat er was. Daar staan ook vet veel plaatjes in. Ja, maar Gijs, dit is niet zomaar een boek, hè? Dit is een sprookjesboek. Wow, echt waar? Een sprookjesboek? Vet. Wat zijn het eigenlijk, sprookjes? Oh, nou, sprookjes, dat zijn hele mooie verhalen over prinsen en prinsessen die in kastelen wonen. En, oh. En heksen en kaboutertjes en magische dieren die kunnen praten. Oh. En die wonen dan in een wereld hier heel ver vandaan. Of in het bos. Wow. Gewoon in magische werelden, in het bos en allemaal. En dieren die kunnen praten. Mm-hmm. Ja. Ja, ja. Oh.
Ja. Oh. Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs! Gijs! Wow! Kijk eens, juffrouws! Ik ben een echte wolf geworden! Wauw, Gijs! Een echte wolf! Een echte wolf, juffrouws. Auw! Wolf Gijs, wat heb je grote oren? Ja, daar kan ik heel goed mee horen. En wat heb je een grote mond? Ja, daar kan ik heel veel koekjes mee eten. Je doet me denken aan de wolf uit het sprookje Roodkapje. Oh. Dat ging zo. Er was eens een meisje dat Roodkapje heette. Op een dag ging ze bij haar grootmoeder op bezoek in het bos om koekjes te brengen. Gaan jullie mee naar het bos? Ik ken nog wel een leuk liedje over Roodkapje. Zingen jullie mee? Zeg Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen, zo alleen. Zeg Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen. Ik ga bij grootmoeder koekjes brengen in het bos, in het bos. Ik ga bij grootmoeder koekjes brengen. In het bos zijn de wilde dieren. In het bos, in het bos. In het bos zijn de wilde dieren. In het bos. Ben niet bang voor de wilde dieren. Ben niet bang, ben niet bang. Ben niet bang voor de wilde dieren. Ben niet bang. Ik zal eens zien of jij niet bang. Zal eens zien, zal eens zien. Ik zal eens zien of jij niet bang bent. Zal eens zien. Boem! Oh, je vroos. Dat zijn echt de lekkerste koekjes van de hele wereld, je vroos. Hoe eindigt het sprookje van Roodkapje eigenlijk? Zoals elk sprookje, Gijs. Roodkapje en haar grootmoeder leefden nog lang en gelukkig. Houden jullie ook zo van sprookjes? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Gijs? Oh, Gijs! Gaat het? Gijs! Wat is dit nu toch weer? Kom. Oh, Gijs. Gijs. Oh, Gijs. Gaat het? Ja, met mij wel. Maar er is brand in de schuur van buurman Hendrik. En buurman Hendrik heeft in de schuur
al zijn gereedschap liggen. Oh nee, wat een toestand. Ja. Geef me al je emmers, juf Roos. Nu. Maar je hebt er al heel erg veel. En wat ga je daarmee doen? Ik ga ze allemaal vullen met water. Dan ren ik naar de schuur van buurman Hendrik toe. En dan maak ik zo het vuur oh, uit. Oh, nee. Dat is veel te gevaarlijk. Daar heb je een speciaal pak voor nodig. En een brandslang waar je heel veel water mee kunt spuiten. Een speciaal pak? Ja. En een brandslang? Ja. Om allemaal water mee te spuiten? Mm-hmm. Ja! Gijs? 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 Van onderen! Gijs! Oh, hè? Wat is dit? Gijs? Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte brandweerman geworden. Wauw, Gijs, een echte brandweerman. Ja, juffrouw, een echte brandweerman. En met dit speciale pak aan trotseer ik de vlammen. En met deze spuit ik de hele boel onder water en dan blus ik het vuur. En als we dat gereedschap nog willen redden, juffie, nou, dan kunnen we nou wel even een klein beetje haast gaan maken, hoor. Nou, je hebt gelijk, brandweerman Gijs. Gaan jullie mee? Wow. Het regent, brandweerman Gijs. Dat is goed nieuws. Want de regen kan helpen bij het blussen van het vuur. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over de regen. Zingen jullie mee? Het regent, de pannetjes worden nat. Er komt een brandweermannetje aan, helemaal uit de stad. Het regent, we dansen in het rond. We hebben onze laarzen aan en stampen op de grond. Het regent, de pannetjes worden nat. De brandweerman die doet zijn best, wisten jullie dat? Het regent, de vlammen zijn geblust. De brandweer kan weer terug naar huis, het vuurtje is gesust. Zo, wow, wat een avontuur, hè, juffrouw. Gelukkig konden we het gereedschap van buurman Hendrik redden. Oeh. En gelukkig ging het regenen. Nou, inderdaad, Gijs. Gaan jullie ook wel eens naar buiten als het regent? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Hop, hop, hop. Hop. Nou, hey Gijs. Wat ben je aan het doen? Ik heb echt een supergoed plan, juffrouw. Oh? Ik was weer wat vergeten thuis. En dan denk ik, als ik dan gewoon een rails aanleg... van ja. Helemaal daar, helemaal hier naartoe... dan kunnen we altijd spullen naar elkaar toe blijven brengen. En wat was je vergeten dan? Blokfluit. En ik heb straks muziekles in het dorp. Muziekles? Ja. Wat leuk. Mm-hmm.
Maar is het niet handiger als wij gewoon even samen jouw blokfluit gaan halen? Dan heb ik de hele rails voor niks gelegd, juf Roos. En weet je wat het is? Ik wil gewoon heel erg graag met de trein rijden. Ah, maar waarom gaan wij dan gewoon niet samen met de echte trein? Die komt over een half uurtje langs en dan zijn we ruim op tijd. Met een echte trein? Ja. De conducteur controleert dan onze kaartjes. Conducteur? Mm-hmm. Van die, met die knipding? Ja, die... Ja! Ja, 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 wacht. Gijs! Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? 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 Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte conducteur. Wauw, een echte conducteur. Een echte conducteur, mevrouw. Met een knippertje en een fluitje. Laten we dan snel naar het station gaan, anders missen we de trein. Gaan jullie mee? Ik ken nog een leuk liedje over een trein. Zingen jullie mee? Dag, juf Roos. Wilt u met de trein mee rijden? Jazeker, conducteur. Hier heeft u mijn kaartje. Dat is helemaal in orde, mevrouw. Stapt u maar in. Op een klein stationnetje, 's morgens in de vroegte, stonden zeven wagentjes netjes op een rij. Dat was een mooie treinreis. Gaan jullie ook wel eens met de trein? Zing dan dit liedje nog eens mee. Dag jongens, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Niet hier, maar, oh ja, daar. Hij is al bijna klaar. Even zien. Krokodil in de molen! Gijs! Hoi, juf Roos. Dit is Krokie. En hij doet helemaal niks, hoor. Oh, jeetje, ik dacht even... Het is een opblaaskrokodil. Oh ja. En wij hebben echt een groot probleem. Wat dan? Nou, wij willen de hele tijd zwemmen, maar we worden steeds door iedereen weggestuurd. Oh. Eerst door de badmeester, omdat het zwembad dicht is.
Wat jammer, Gijs. Ja, en toen wouden we zwemmen in de vijver van buurman Hendrik. Maar dat mocht niet van buurman Hendrik. Ach, dus jullie worden eigenlijk van het kastje naar de muur gestuurd? Nee, van het zwembad naar de vijver. Dat is echt balen, juffrouw. Ja. Ik heb misschien wel een idee. Zullen wij naar het strand gaan? Echt? Oh, wow! Ja! Naar het strand! Oh, hoor je dat, Kroky? We gaan naar het strand! Woehoe! Oh. Kroky. Oh. Kroky, we konden altijd zo fijn samen op de golven drijven. Maar dat kan nog steeds. In een rubberbootje of op een surfplank. Surfplank? Ja, dat lijkt wel een beetje op jouw skateboard, maar dan een stuk groter en zonder wieltjes. Als je daarop gaat staan, op zo'n surfplank, dan kun je over de golven surfen. Over de golven surfen? Ja. Op een hele grote plank? Ja. Wow. Oh, ja, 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 ja. Oh, Gijs, Gijs. Wat ga je doen, Gijs? Gijs! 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 Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte surfer geworden. Wauw, Gijs, een echte surfer. Hang loose, juffrouw. Alright. Ik ben een echte surfer geworden, juffrouw. En ik ga elke dag naar de zee. Awesome. En elke dag surf ik op de golven. Alright. Ga je mee, Anders? Nou, heel graag, surfer Gijs. Gaan jullie mee naar het strand? Wow! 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 Oh, de golven zijn echt super hoog vandaag, Yves Rosie. We gaan surfen, dude. Ik weet niet of ik dat wel durf, surfer Gijs. Oh, chill out, Yves Rosie. Kom maar, je moet gewoon op je plank blijven staan. En dan beweeg je van voor naar achter, van links naar rechts. Alle kanten op, je weet toch. Van voor naar achter, van links naar rechts? Daar ken ik nog wel een leuk liedje over. Zingen jullie mee? Alright! Wow, wow, check it out, check it out! Daar komt een lage golf aan. Come on, let's go. Er komt een lage golf aan, die zie je al van verre gaan. Er komt een lage golf aan, die zie je al van verre gaan. Van voor naar achter, van links naar rechts. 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 Wow, check it out! Een hoge golf! Er komt een hoge golf aan, die zie je al van verre gaan. Er komt een hoge golf aan, die zie je al van verre gaan. Van voor naar achter, van links naar rechts. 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 Woeha! Come on, high five, Rosie! Van voor naar achter, van links naar rechts. Gijs, pas je op. Vinden jullie het ook zo leuk om naar het strand te gaan? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos.
koud, zeg. Het heeft ook nog gesneeuwd buiten. Ik denk dat ik nog wat extra hout op het vuur ga leggen. Oh. Links, rechts, links, rechts, links, rechts. Remmen! Wow! Hey, Gijs. Weet je wat ik vandaag gedaan heb, juffrouw? Nou, laat me eens even raden. Schaatsen misschien? Bingo! Oh man, het hele meer was helemaal veranderd in ijs. En toen begon het ook nog te sneeuwen. Gijs, pas op, straks val je. Oh, echt niet. En als ik val, hier, dan heb ik dit hele zachte kussentje. Oh, schaatsen is echt het leukste van de hele wereld. Ik ga morgen ga ik weer schaatsen. En overmorgen ook. En die dag daarna ook. Nou, ik weet niet of dat wel kan. Kijk, nu is het heel erg koud buiten, maar misschien is het morgen een stuk warmer en dan smelt alles weer. Echt waar? Ja. Ja, ik vind het heel erg jammer, maar dan is alles weer weg. De sneeuw ook. Ja, maar ik wou nog sneeuwpoppen maken. En sleeën. Ja, dan moet je naar de bergen. Daar is het meestal heel erg koud. En daar ligt ook vaak zo'n dik pak sneeuw. Daar kun je de hele dag sleeën. Oh, en skiën van de piste. Heb je dat wel eens gedaan, Gijs, skiën? Nee, ik heb het nog nooit gedaan, nee. Is dat met van die stokken, met van die lange dingen? Mm-hmm. Dat is wel heel erg moeilijk, dus dat moet je dan eerst leren. En dan moet je ook veel oefenen, zodat je niet valt. Oefenen? Mm-hmm. Voor skiën op de piste? Ja. Ja! Ja, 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 ja! Gijs? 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 Wat ga je nou doen? Gijs! Oh, hè? Kijk eens, broers, ik ben een echte skileraar geworden. Wauw, een echte skileraar. Ja, juf Roos, een echte skileraar. En met het warme pak aan schiet ik van de piste. En dan leer ik alle kinderen hoe ze moeten skiën. En daarna vraag ik ze. Limonade! Wat leuk, skileraar Gijs. Ja, natuurlijk. Gaan jullie mee naar de piste? Welkom op de piste, juffrouw! Kon je dat horen? Ja, dat kon ik zeker horen, skileraar Gijs. Dat heet een echo. Het is wel een beetje koud hierboven, zeg. Ja, dat is waar. Maar daarom heb ik ook 3 onderbroeken aan! En wacht maar tot we naar beneden gaan, juffrouw. Dan wordt het pas erg bibberen. Bibberen? Daar ken ik nog wel een leuk liedje over. Zingen jullie mee? Het is winter, bibber, bibber. En ik bibber, bibber, bibber. Want buiten is het koud. Doe je jas aan, bibber, bibber. Zet je muts op, bibber, bibber. Doe je sjaal om, bibber, bibber. Helm op en skis aan. Het is winter, bibber, bibber. En ik bibber, bibber, bibber. Want buiten is het koud. Kom maar mee, Roos. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Op de piste, bibber, bibber, zal dat goed gaan, bibber, bibber, vallen, opstaan, bibber, bibber, en weer verder gaan. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Ah, dat gaat echt super, juffrouw, super! Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Van de heuvel, bibber, bibber, scherpe bochtjes, bibber, bibber, rent tot stilstand, bibber, bibber, en weer verder gaan. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Van onder! Jawel! Oof.
Oh, het was echt zo leuk, leuk, leuk. Om te skiën in de sneeuw, sneeuw, sneeuw. Ja, en Gijs? Vinden jullie het ook zo leuk om te spelen in de sneeuw? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Even. Deze tekening heb ik gekregen van een van de kindertjes uit mijn klas. Mooi, hè? Ik bewaar ze in dit plakboek, want dan blijven ze netjes. Kijk eens, juffrouw, wat ik heb meegenomen. Een echte schelp. Wauw! Wat een mooie. Heb je die gevonden? Nee, die heb ik gekregen van mijn beste vriend. Wauw! Ik hoor de zee. Echt? Luister eens. Wow. Vet. En wist je dat er ook beestjes wonen in schelpen, Gijs? Wat? Nee. Nee, niet in deze. Oh. De schelpen die je op het strand vindt, die zijn vaak leeg. Maar in de zee woonde hier een beestje in. Echt? Ja. Maar hoe komen die schelpen dan van de zee naar het strand? Nou, die spoelen aan. Door de golven. En in de zee zijn nog veel meer mooie schelpen. Echt? Ja. Kom, die gaan we zoeken, juffrouw. Nou, Gijs, dat kan wel, maar dan, dan hebben we een boot nodig. En een schepnet. En een emmer. Een emmer? En een schepnet? Mm-hmm. Voor op een boot? Ja. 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 Gijs? Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs. Gijs? Gijs? Pak aan, je vroos! Wat? Kijk eens, je vroos! Ik ben een echte visser geworden! Wauw, Gijs! Een echte visser! Ja, je vroos! Ik ben een echte visser geworden. Met de boot vaar ik over de zee. En met dit schepnet vang ik allemaal vissen. Maar ook zeestellen, schelpen, van alles en nog wat. En kijk, met dit regenpak blijf ik hartstikke mooi droog. Voor als het regent of als er een gigantische golf over de boot heen klatst. Wauw. Ja. Nou, zullen we dan maar kijken of we iets kunnen vangen, visser Gijs? Super. Gaan jullie mee naar het strand? Oh, kijk eens wat ik heb gevangen, juffrouw. Dit is wel een hele bijzondere schelp. Een zwarte. Ja, dat is het huisje van een mossel, visser Gijs. Ja, klopt ja. Dit is een mossel. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over een visser die mossels vangt. Zingen jullie mee? Zeg, ken jij de mosselman, de mosselman, de mosselman? Zeg, ken jij de mosselman, die woont in Scheveningen? Ja, ik ken de mosselman, de mosselman, de mosselman. Ja, ik ken de mosselman, die woont in Scheveningen. Samen kennen wij de mosselman, de mosselman, de mosselman. Samen kennen wij de mosselman, die woont in Scheveningen. Zeg, ken jij de mosselman, de mosselman, de mosselman? Zeg, ken jij de mosselman, die woont in Scheveningen?
Kijk, juffrouw, we hebben nog veel meer gevangen. Hier, allemaal mooie schelpen. Wauw. Maar ook een oude schoen. Ja, soms spoelt er ook iets geks aan, Gijs. Ja. Gaan jullie ook wel eens naar het strand? Zoek dan mooie schelpen en zing het liedje nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Mijn oude mondharmonica. Even kijken of ik nog kan. Hey, Gijs. Juf Roos, moet je kijken wat ik gevonden heb in de schuur. Even wachten hoor. Dit is een erg lang touw. Ja, zeker. Ik heb echt nog nooit zo'n lang springtouw gezien, juf Roos. Oh, maar Gijs, dat is geen springtouw. Dat is een lasso. Lasso? Ja. Oh, vet. Weet je wel wat een lasso is? Nee. Nou, een lasso, daar kun je wilde dieren mee vangen. Wilde dieren? Ja. In het Wilde Westen bijvoorbeeld, daar lopen de koeien gewoon los rond. Wow. Ja. En hoe doe je dat dan? Nou, dan zitten ze op hun paard en dan zwaaien ze de lasso zo in de rondte. En dan gooien ze die naar een koe en dan kunnen ze er vangen. Wow, gewoon vangen, zo. Ja. Gewoon vanaf een paard met een lasso. Ja. In het Wilde Westen. Mhm. Ja, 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 ja. Oh, Gijs. Gijs? Gijs, wat ga je nou doen? Gijs? Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte cowboy geworden. Wauw, Gijs, een echte cowboy. Yeah, juffrouw Rosie. A cowboy. Ik woon in het Wilde Westen. Yeehaw. En ik rijd elke dag op mijn paard. En dan vang ik wilde dieren met mijn lasso. Ik denk dat jij wel wil weten hoe ik dat doe. Okay. Nou, dat wil ik zeker, cowboy Gijs. Gaan jullie mee naar het Wilde Westen? Kom. Wauw. Welkom in het Wilde Westen, juf Roos. Dit is mijn paard, Billy Bob. Hey, Billy Bob. Ik ken nog wel een leuk liedje over een cowboy. Zingen jullie mee? Come on, Billy Bob. Yeah. Ik ken een cowboy uit het westen en die komt hiep hoi. Ik ken een cowboy uit het westen en die komt hiep hoi. Ik ken een cowboy uit het westen, een cowboy uit het westen. En die komt hiep hoi. Zing ik aja, jippie, jippie, jee. Hiep hoi. Zing ik aja, jippie, jippie, jee. Hiep hoi. Zing ik aja, jippie. Aja, jippie. Aja, jippie, jippie, jee. Hiep hoi. Er is een koe ontsnapt, juf Roos. En hij zwaait met zijn lasso als hij komt. Woesh, woesh. En hij zwaait met zijn lasso als hij komt. Zwaait met zijn lasso, zwaait met zijn lasso als hij komt. Woesh, woesh, zing ik aja, jippie, jippie, jee. Hiep, hoi, zing ik aja, jippie, jippie, jee. Hiep, hoi, zing ik aja, jippie, aja, jippie, aja, jippie, jippie, jee. Hiep, hoi. Bravo, cowboy Gijs. Thank you.
woes, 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 woes. Ik vond het echt superleuk in het Wilde Westen, juf Roos. Ja, en Gijs? Hebben jullie ook wel eens een echte cowboy gezien? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag!